Ach, kijk toch uit waar je smurft, klungelsmurf. Sorry, Luilak, ik wist niet dat je... Kijk uit! Je hebt bijna mijn nieuwe smurf bij je plukmachine vernield. Oh, wat spijt me dat knutselsmurf, maar Luilak lag te slapen en... Slapen? Wie kan er nou slapen met jou in de buurt? Mama. Hey, Smurfsmurf, ik heb een cadeautje voor je. Voor mij, Wolfsmurf? Ja, verrassing. Brille Smurf. Grote Smurf zal dit vast niet goed vinden, Lol Smurf. Ik ben de assistent van Grote Smurf en Grote Smurf zegt dat... Dat is niet leuk. Ik ga het aan Grote Smurf vertellen. Zeker. Wat doe jij nou, stomme Smurf? Nou, ik... Doe het niet toe. Ik moet naar Grote Smurf, het is heel belangrijk. Oh, maar Brille Smurf, het was helemaal niet mijn bedoeling om je... ja. Nou, dit is weer een kratvlinder. Ik haat stomme smurfen. Oh, maar Mopper Smurf, ik wilde... nou ja, laat maar. Oh jee, geen enkele smurf houdt meer van me. Wat ben ik toch ongelukkig. En voeg daar een halve smurf gebrande senna aan toe. En drie smurfjes sansapalera. En dan heb ik wel genoeg. En nou eens kijken of het experiment smurft. Het werkt! Ik heb eindelijk de spontane bloemengroei gesmurfd. Ik heb de bloementoverkracht. Oh, hé, als ik een tovenaar was, dan zouden alle smurfen van mij houden. Maar natuurlijk, ik word net als grote smurf. Nou, eens even kijken. Grote smurf nummer Sienna. Wat smurf was hij? Nou, even in de vlam houden. Oh, er moet ergens iets niet kloppen. Ja, ik begrijp het. Grote smurf probeert al jaren te toveren. Oh, wat ik nodig heb is ervaring. Joehoe, grote smurf, waar smurf je? Oep, ben je daar, grote smurf? Wat is er, klungelsmurf? Oh, ik wou graag uw assistent worden, grote smurf. Ik heb echt talent om toverkunstjes te smurfen. Het spijt me, klungelsmurf, maar Brillesmurf is mijn assistent. En daar heb ik meer dan genoeg aan. Oh, dat is jammer, grote smurf. Maar ik wil ook toverkunstjes kunnen smurfen. Natuurlijk! Grote smurf smurf nog in het bos, dan moet ik nu een blik smurfen in zijn toverboek. Nee. Dan kom ik er wel anders in. Grote smurf is toch weg, dus daar gaat hij. Dan moet ik het toverboek smurfen. Klungel! Hi, grote smurf. Wat ben jij hier aan het smurfen? Oh, ik kwam uw laboratorium schoonmaken. Nou, dat is een uitstekend idee, klungelsmurf. Ik haat trimmers. Kom, Azrael, we gaan wat water uit de vijver halen. Ik denk dat het schuim nu wel dik genoeg is. Ik kan dit boek nooit naar het dorp smurfen. Kom mee, Azrael. Gargamel. Wacht, Azrael. Ik ruik blijheid. Klein blauw blijheid. Ik ruik smurfjes. Nou, één bladzijde is beter dan geen. Hé, waarom ligt mijn toverboek daar nou? Ik wist dat ik zo'n walgelijke weerzinwekkende blauwe smurf rook. Azrael, daar heeft hij de bladzijde uitgescheurd. Maar als ze die tovertruc gebruiken, dan staat ze iets erg leuks te wachten. Nou, even smurfen. Een beetje brandnetelsap, een smurfje snellijm en een ei van 6 weken. Goed mengen en boven een laag vuurtje smurfen. Zo. Nou, zeg, waarom gebeurt er nou niets? Een monster smurf voor je leven!
Smurf, dat je weg, Smurf! Help! Help! Grote Smurf! Grote Smurf! Smurf, wat is er gebeurd? Oh, ik heb een drankje uit het toverboek gesmurfd en dit is wat er gebeurde. Wat voor toverboek? Van Gargamel. Gargamel? Je weet dat je daar niet naartoe mag. Kom mee, dan zal ik zien wat ik doen kan. Heeft u nou niet een ander smurfmiddel dat beter smurft, grote smurf? Eens kijken. We zullen iets anders moeten smurfen. Het heeft geen smurfklungel. Geen van mijn drankjes schijnt het te doen. U bedoelt dat ik er zo zal uitzien voor de rest van mijn hele smurf? Nou, ik vind wel een anti-smurf. Ga gauw, ik roep je wel, hoor. Zo, nou, mag ik meesmurfen? Kijk nou, ik haat monsters. Ik wil niet met je spelen. Niemand wilde meer met me smurfen nu. Ik kan niet wachten tot grote smurfen terugtovert. Ik zal het zelf moeten doen. Ik zal het klungen moeten zeggen dat het me niet gelukt is een drankje te vinden. Lieve grote smurf, vroeger leerde er al niemand van me, maar nu ik groen en drakkerig ben, is het nog erger. Ik ben naar Gargamel gegaan om een toverdrank te smurfen, liefst van Klungelsmurf. Oh, vlug, vlug, we moeten Klungel redden. Hij is naar Gargamel. Zo, vieze, walgelijke kleine toverdief die je bent. Spreek op, lelijkert. Azrael, weg, weg, weg. Die smurf is niet voor jou. Die is voor mij. Laat die smurf met rust, Gargamel. Of je krijgt er spijt van. Smurren! Nu heb ik jullie verwerpelijke wezens. Allemaal in één klap. Wat kikkerstijf, zo met wat lijm en nog wat gebrande gips. Oh, ik krijg jullie wel. Ik krijg jullie allemaal. Het smurfen. Jullie snel smurfen. Jullie kunnen niet. Ik kan me niet meer bewegen. Jongens, het smurf. Ja, wat een lolbroek die Gargamel. Ik haat Gargamel. Oh jeetje, bedankt, smurfen. En nou, een tovertruc dat klungel weer normaal wordt. Hier is het. Alle ingrediënten zijn er, behalve die drie haren van een kattenstaart. Ik heb vrijwilligers nodig om die drie kattenstaarthaar te smurfen. Van Azraelstaart. Vrijwilligers? Bedoelt u ons soms? Wacht, het is allemaal mijn schuld, dus ik ga wel. Wacht, klungel. We smurfen je allemaal een handje. Niet waar? Ja, echt waar? Tuurlijk, waar zijn smurfen anders voor? Hè? Wees voorzichtig! De rest blijft hier om de anti-smurf te smurfen. Azrael moet hier ergens in de buurt zijn. Ja, en er is maar één manier om uit te vinden waar hij zit. Joehoe, Azrael! Poes, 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 poes! Die staartharen. Hier zijn de kattenharen, grote smurf. Ah, goed gedaan, klummelsmurf. Opschiet de grote smurf. Gargamel is aan het ontplakken. Ik moet die lijf kraken. Het is klaar, het is smurf. Ik weiger om vast te blijven zitten. Waar zitten ze, die kleine walgelijke blauwe smurfen? Nou heb ik je, Azrael! Dat is niet eerlijk! Ik ben groot en sterk en zij zijn klein en zwart. En ik kan nooit winnen! Ik kan nooit winnen! Nooit! Nooit!
Lunchtijd! Lunchtijd! Ja! Smakelijk eten, Smurfen. Eet u niet mee, grote Smurf? Nee, Smurfin. Ik heb wat rimpelwortel nodig dat alleen aan de andere kant van de bergen groeit. Heel ver weg, maar over een paar Smurfen ben ik weer terug. Intussen moeten jullie de reparaties aan de dam afmaken, hè? Vertrouw op ons, grote Smurf. Tot ziens, grote Smurf. Oh, ik zal hem zo vreselijk missen. Tot ziens, grote Smurf. Ik haat tot ziens. Jullie hoorden, grote Smurf, we hebben werk te doen. Dus aan het werk nou. Werk, werk, werk. Hou je grote mond toch? We hebben niet eens geluncht. Ja, precies. Wat een lekkere hap is dit. Ik zei terug naar je werk. Want als grote Smurf weg is, wil hij dat ik de baas ben. De hoofdsmurf. De Smurf van Leiden. Zeg eens, brulsmurf. Wie denk je wat je bent? Jullie leider natuurlijk. Ja. Onze leider. Brilsmurf. Ik lach met Smurf. Oh jongens, als ik dat zie, word ik niet goed. Zo, dus ik word uitgesmurfd, hè? Nou, ik zal ze eens laten zien. Ik ben een heel belangrijke smurf. Muzieksmurf, jij bent toch een heel groot muzikaal talent, hè? Ja, maar kijk maar eens hoe ik trompet speel. Kijk. Stop! Een grote muzikale maestro van jouw kaliber verdient toch een hogere positie? Oh ja? Ja. En hierbij benoem ik je tot koning Smurfs eerste woordvoerder en omroepen. Nee, maar. Maar wie is koning Smurf? Ik natuurlijk. Nou, hier is je eerste aankondiging. Ja, maar ik speel toch trompet? Aandacht, aandacht! Officiële wet nummer 1. Alle Smurfen moeten koning Smurf respecteren en gehoorzamen. Of anders... Smurf, hij maakt een grapje. Nee, ik maak hier de grapjes. Nou, ik heb hier meer dan genoeg van. Oh, nou, dan eet ik hem wel op, hoor. Brilsmurf, koning. Hier ga ik een smurfie voor steken meteen. Brilsmurf! Als je soms denkt dat je alles kunt doen wat je wilt omdat grote Smurf weg is, dan heb je het mis. Oma Potige Smurf, je hebt vol Smurf gelijk, weet je. Ik kan het niet allemaal alleen doen. Ik heb iemand nodig zoals jij. Jij? Iemand die dynamisch en potig is met jouw dapperheid en eerlijkheid. Ja, maar ik... Voor een hele hoge positie. Hoge positie? Potige Smurf, ik benoem je generaal kolonel kapitein van het Niger. Jij en jij naar binnen. Hup, 2, 3, 4. Hup, 2, 3, 4. Afdeling, halt! Alle andere gereedschappen pakken en volg mij. We moeten een paleis bouwen voor zijn majesteit, koning Smurf. Het paleis? Zeg, wacht eens even een smurfmomentje. We hebben nog steeds werk te doen aan de dam. Als hij een paleis wil, laat hij het dan zelf smurfen. Hup, 2, 3, 4. Kom op, door, smurfen. Ah, dat is beter. Veel beter. Hier onze nieuwe smurfenleider. Is er nog nieuwe paleis? Koning Smurf! Ik zie hem, maar ik kan het nog niet geloven. Smurfgenoten, dankzij uw aller inspanning staat hier een schitterend paleis. En ik zeg u allen dank, hoewel ik het natuurlijk hem wel helemaal verdiend heb. Ja, hoera! Lang leven koning Smurf! Ah! Oh! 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 Oh!
Hier, een verrassing voor je. Als het maar een kolonel, generaal, kapitein waardig is. Ik garandeer je dat het een knaller van een cadeau is. Mij uitsmurven, hè? Jij bent onder arrest. Vooruit, lopen! Loonsmurf onder arrest. Nou, Smurfheid, toen deed ik de doos open, hè? En boom, nietwaar? Maar dat is een van zijn oude grappen. Waar is je gevoel voor humor, potige? Volgende zaak. Bedankt, koning Smurf. En hier is een cadeau voor uw majesteit. Oh, wat lief. Ik brand van ongeduld. Stilte. Gooi hem in het gevangen. Wat? Hé, wacht! Wat? Los, Smurf. Dit is een grap, ja. U lacht erom, ja. Nou, maar zij niet. Los me vrij! En nu gaat iedereen direct naar huis toe, of anders? Los me vrij! Boe! Finn, wat moeten we nou doen? Ik weet het niet, Klungel, maar we moeten iets besmurfen en snel. Wat is er? Rebellen, uw smurfheid. Ze gaan richting bos. Rebellen, hè? Staat er niet de smurfen verzameld te troepen? Ja, sire. Hier zal ik gauw een eind aan maken, persoonlijk. Want ik ben toch de koning. Dus wat doen we nou? Jouw idee is een goede smurf. Ik zeg, laten we stemmen. Ik zeg, laten we slapen. Ik zeg, even lunchpauze. En wat zeg jij, Klungel? Ik zeg, wauw! Wauw? Ja, moet je zien wat koning Smurf en zijn troepen aan het doen zijn. Gaan ze aanvallen? Erger dan dat. Ze bouwen een wal om het dorp heen om de andere Smurfen binnen te houden. Om ons er buiten te houden, voor altijd. Dat betekent oorlog. En ik haat oorlog. Dat doen we allemaal, maar dit keer hebben we geen keus. Daar komen ze dan. En onthoud, wij, ik bedoel jullie, zullen vechten tot de laatste smurf. Kanoniers, open het vuur! Wauw, verse smurfbijen. Nog één! Hé, hey, deze kant, grappenmaker! Ik haat smurfbijen. Maar vers niet. Nou, blijf dan nou niet staan! Kom op, smurfen! Ja! Dat is niet eerlijk, ze gebruiken ladders. Dit helpt! Klein, ik zit vast, hé! Nou, dan blijven we hier lekker plakken, hè? Ik haat plakken. Nee! Ja! Kijk, eer voor hen die vielen. Ten aanval! Een bres in de wal. Stop die rebellen, hou ze tegen. Geef niet mee. Stop! Grote smurf! De grote smurf? Jullie zouden je allemaal moeten schamen. Jullie gedragen je als grote mensen. Ons hele dorp is een ruïne. En hoe staat het met de dam? Oh, de dam!
Breng al het hout dat je vindt. Het is een kwestie van smurf en dood. Sluit het om. Dan doe ik de sluis er open. Gesmurf naar de smurfen. Wees blij dat dat het enige is dat gesmurfd is. Het had allemaal veel erger kunnen zijn door jullie stomme smurfigheden. Het spijt me, grote smurf. Ik wist gewoon niet wat ik deed. Nu smurf ik hoe moeilijk het is een goede smurfenleider te zijn. Het was smurf van me. Ik beloof dat ik alle rommel zal opruimen. Wacht, Brilsmurf. We zullen je allemaal helpen. Ja, we zijn allemaal fout geweest. Ja, allemaal. Dat is waar. Grote smurf, wat doen we hiermee? Ik zal ervoor zorgen dat die kleren goed gebruikt worden. Mopper, smurf, waar ben je? Mopper! Ik hoop dat we hem snel vinden, dan kan ik gaan. Oh, slapen. Ik smurf er niks van. Hij was net nog bij ons. Wat is er gebeurd? Misschien heeft Karkamel hem gepakt. Karkamel? Ik zie die Karkamel nergens. Ik ruik hem niet eens. Ja, en ik kan Mopper-Smurf ook nergens zien, dus laten we maar gauw teruggaan. We moeten eerst zeker weten dat hij niet hier is. Hey, wat is dat nou voor een vieze lucht? Het ruikt naar... Karkamel! Nee, maar een paar verrukkelijke smurfenhapjes voor een overheerlijke smurfentaart. Waar is Mopper-Smurf Karkamel? Wie? Wat? Is hij niet hier? Nee, hij is niet hier. Want als hij hier was, dan zat hij in mijn soep aan. Kom eens hier, ik moet je een geheimpje vertellen. Geheimpje? Oh. Dat was een zeer ernstige vergissing. En wel zeer ernstige vergissing. Zeer ernstig. Niet smurfen, we hebben al genoeg moeilijkheden. Ja, wij zitten maar hier, maar Smurf ligt al lang in het dorp te slapen. En dat is precies de plek waar ik ook had willen zijn. Azrael uitskuiken, dat gaat nog. Exploderen! Wat gebeurde er? Laat maar weg, Smurfen! Oh, jij verdorven heksenkat dat je bent. Ik ga je nog... Goed, ze zijn weg. Heel goed dat je die beker omgooide, Azrael. Oh ja? Jazeker, alles ging volgens plan. De explosie, hun ontsnapping. En met fase 2 zijn de dagen van die walgelijke smurfen geteld. Waar doet het pijn, Mopper-Smurf? Overal, en ik haat overal. En ik haat hem. Mopper, het is mijn smurfologische diagnose dat je ziek zult blijven als je niet wat vrolijker doet, hoor. Ik haat vrolijk doen. Grote smurf, Karkamel had ons te pakken. En op het laatste moment zijn we ontsmurfd. Ik heb jullie toch gezegd nooit naar Karkamel te gaan. Maar we dachten dat die Mopper-Smurf gepakt had. Ik haat gepakt worden. Grote smurf, Karkamel is iets van plan. Natuurlijk is Karkamel iets van plan. Hij is altijd wel iets van plan. Maar ik heb het smurfgevoel dat hij dit keer iets ergs van plan is. Oh ja, nou goed dan. We moeten erop voorbereid zijn op dat erge. Mijn schone smurfin! Dat was heel mooi, Smurf. Ja, gaf het je geen warmtegloed, smurfin? Over warmtegloed gesproken, kijk daar. Nou, een boek. Meer dan dat, muziek, Smurf. Een toverboek. Meteen terug smurfen naar grote smurf. Ik begrijp niet wat er aan de hand is met die bloemen. Er is zeker iets fout aan mijn formule. Grote smurf, grote smurf. We hebben die toverboek in het bos gevonden. Toverboek? Dit toverboek is het eigendom van tovenaar Smurf. De smurfste tovenaar in heel het smurfenrijk. Tovenaar Smurf? Maar u zei altijd dat er geen andere smurfen bestonden behalve wij.
Nou, ik dacht dat er geen anderen waren, want ik heb nog nooit van tovenaar Smurf gehoord. Nou, hij kan in ieder geval niet zo goed zijn als u, grote Smurf. Eens kijken of dat toverboek wel zo goed is als hij zegt. Kloetoe, fatal. Oh. Betekent dat hij beter is dan u, grote Smurf? Nou, ik... Maar als er hier nog ergens in de buurt een andere Smurf bestaat, dan moeten we hem toch naar het dorp halen. Niet waar, grote Smurf? Nou, ik geloof dat je gelijk hebt. Nou, volgens dit boek woont hij boven op de top van de Mistberg. En het is een hele lange reis. Ik haat lange reizen. Je weet toch dat ik gezegd heb dat je wat vrolijker moest doen? Ik bedoel, ik hou niet zo van lange reizen. Ik bedoel, ik hou van lange reizen, maar ik voel me toch niet goed. Kom, we gaan ons klaarmaken. Is het nog veel verder, grote Smurf? Nee, nu niet ver meer. Oh, ik ben zo moe. Is het nog heel ver, grote Smurf? Nee, niet ver meer. Hoeveel verder is het, de grote Smurf? Niet ver meer. Is het nog erg ver, grote Smurf? Ja, erg ver. Voorzichtig, de ene Smurf achter de andere. Smurf op je hoede. Ik Smurf gevaar. Ik haat gevaar. Misschien is er niemand thuis. Kom niet verder! Wacht hier. Dit is iets dat ik alleen moet opknappen. Ik ben tovenaar Smurf. De machtigste Smurf van alle Smurfen. Wie ben jij? Ik ben Grote Smurf. Grote Smurf. Mijn Smurfgenoot. Het is al lang geleden dat ik een andere Smurf zag. Welkom. Wat brengt u hier, Grote Smurf? De reden, tovenaar Smurf, is dat ik nog nooit van u gehoord heb. Ach ja, dat is een heel lang verhaal. Ik zie dat u mijn toverboek hebt. Oh. Maar wat is dat? Nog meer Smurfen? Alsjeblieft, mijn kinderkens. Ik kan jullie niet zien. Kom toch dichterbij. Ik haat dichterbij komen. Ja. Nog dichterbij. Juist. Ja, daar. Nee, niet doen. Nee, stop. Kom, kabel. Juist. Grote Smurf. Ja. Ik haat Gargamel. Oh, wat gaat hij nou doen met Grote Smurf? Hou hem maar in de gaten, Azrael. Nou. En nou, walgelijke kleine Smurfen, brengen jullie me snel naar jullie dorp. O ja, dat dacht je maar. We zullen je nooit naar ons dorp brengen, gemene oude Gargamel. Oh nee, we laten je helemaal niks zien, arme Smurf. Precies, we houden onze poot Smurf. Misschien was ik een beetje voorbarig. Luister, arme Smurf, breng Gargamel vooral niet naar ons dorp. Dan zal ik jullie laten zien wat er gebeurt als jullie het niet doen. Kasaba! Zie je, walgelijke kleine Smurfen. Ik hoef mijn toverspreuk maar te zeggen of grote Smurf wordt gesmurfd. Oh, wat moeten we doen? Grote Smurf mag niets overkomen. Oké, gemeene oude Gargamel, laat grote Smurf met rust. We brengen je naar ons dorp. Nee, laat hem maar met me doen wat hij ook wil. Kassa! Nee, grote Smurf, doe maar wat hij zegt. Zie je wel, jullie zullen doen wat ik wil, ja. Hoe ver is het nog? Ik ver meer. Oh, is het nog veel verder? Ja, nog heel ver. Dus door, Smurf. Wie bent u? Ik ben de echte tovenaar Smurf. De machtigste Smurf in gans het Smurfenrijk. Maar dat kan niet. Ik heb hem gemaakt. Ik besta echt. En het bewijs. Met deze toverstof zal ik de aarde doen beven. Hassala! Maar
Dat is een goedkoop trucje die ieder het overlang uit zijn mouw kan schudden. Ah, ongelovige. Dan zal ik de aarde onder je voeten veranderen in drijfzand. Hassala! Stop! Ik waarschuw je! Je maakt me nog stapel gek! Gek! Niet te geloven. Zijn toverkracht is nog sterker dan die van Grote Smurf. En geloof je me nu? Nee! Je bent een bedrieger! Namaak! Wacht maar tot ik je te pakken krijg! Jij! Hoeters! Wat is uw wens, meester? Verdrijf de slechte tovenaar uit het bos. Nee! Hou uit de buurt! Ik wil je niet! Oh, dank u, tovenaar Smurf. U hebt ons dorp gered. Uw toverkunst is nog knapper dan die van Grote Smurf. Waar is Grote Smurf? We moeten terug naar die bergen. Maak je geen zorgen. Ik voel me prima. Oh, ik wist de hele tijd al dat u het was, Grote Smurf. Ik was de andere aan het testen om te kijken of... Hoe heeft u al die tovenaar gesmurf, Grote Smurf? Oh, ik deed het niet alleen. Droomsmurf, knutselsmurf, nulsmurf, lolsmurf, dichtsmurf, muzieksmurf. Oh, maar hoe hebt u de aarde kunnen laten beven? Heel eenvoudig, klul. Zijn jullie klaar, Smurven? Springen maar! Niemand is beter dan u, Grote Smurf. U bent de beste, dat zeg ik altijd. Wanneer leer ik het nou eens af? Grote Smurf, ik voel me niet zo goed. Ja, je hebt geen mooie blauwe wangen. Waar doet het pijn? Overal. Ik geloof dat ik weet wat het probleem is. Ik had ongelijk. Je deed te veel je best om blij te zijn en daardoor maakte je jezelf steeds zieker. U bedoelt dat ik weer mezelf kan zijn? Ik haat het om te zeggen, mopper, maar ja. Dank u, Grote Smurf. Ik haat het om blij te zijn. Help, help, ren voor je Smurf. Schiet op, Bril Smurf, hij haalt ons in. Maak je geen zorgen, Klungel. Hij durft toch niet over deze boomstam. Katten houden niet van natte... Nou, dat was wel op het smurfje. Ach, wat smurfje. Nou, ik wist heel goed wat ik deed, hoor. Oh, hé, wat is dat daar? Kijk. Ik weet het al. Een fles. Wat vreemd. Hé, wat zit erin? Wat zit erin? Kijk, een geest. Ja, maar ik vond hem. Jij vond mij? Nou, kijk, eigenlijk is het zijn schuld, want... Ah, ik was het plaaggeestje die jou vond, stommerd. Iedere 100 jaar kom ik uit deze fles tevoorschijn en vervul 3 wensen. Drie wensen? Maar eerst moet je de toverwoorden raden. Oh jee, Bril Smurf, ik weet geen toverwoorden. Jij wel? Natuurlijk. Hocus pocus. Hekes pekes. Nee. Hukus pukus. Nee. En jullie tijd is bijna om. Bij zonsondergang kruip ik weer voor de volgende 100 jaar in de fles. Wens of geen wens? Nou, het is wel een gemene plaaggeest, zeg. Als hij een echte geest is, volgens mij is hij alleen maar een fopgeest. Fopgeest? Oh, help, help! Oh, oh. Plaaggeest, laat ons weer omlaag. Omlaag, maar natuurlijk. Nou, ik heb het erg druk, dus als jullie geen toverwoorden kunnen bedenken, breng me dan naar iemand die het wel kan. Meteen!
op je tenen. Ik kan de vogels niet horen. Ja, meneer Plaaggeest. Kijk eens, Azrael, mijn nieuwe smurfprojector is klaar. Eens kijken of die het doet. Hij doet het! Miauw! Kijk, Azrael, smurfjes. En wat ziet mijn oog? Een geest. Ik hoop maar dat grote smurf de toverwoorden van Plaaggeest kan raden. Ja, dat zou leuk zijn. Dan kunnen we drie wensen smurfen en die komen er allemaal uit. En ze die uitkomen, oh schorpioenenangel, daar wil ik meer van weten. Verdraaid, Azrael, ik moet die plaaggeest hebben. Dan laat ik die afschuwelijke kleine smurfen eens zien hoe een echte plaaggeest kan plagen. Wat is dat? Dit is een plaaggeest. Wel, een echte geest. Dat is niet... Ik haat geesten. Wel, nou ik erover nadenk, niet alle geesten. Waar is grote smurf? Hij is zeldzame wortels aan het zoeken. Hij komt straks terug. Dat is pech, smurfen. Geen toverwoorden, geen gratis wensen. Geen gratis wensen? Oh, wint u zich niet op, meneer Plaaggeest. Hier is een cake, die heb ik net gebakken. Voor mezelf. Wat aardig. En om jullie te tonen hoe sportief ik ben, zal ik de cake met jullie delen. U heeft wel veel gevoel voor humor, meneer Geest. Ik vind het gemeen. Rustig, blondje. Er is genoeg voor iedereen, hoor. Ja, ja, zo is het wel genoeg, gemene Plaaggeest. Kom maar op en vecht als een smurf. Hé, wat krijgen we? Au! Poeh, dat was een gemene stop. Nee, ook niet. Nee, nee, toverwoorden, toverwoorden. Nee, ook dat ook niet. Ah, over grootvaders geestenboek. De toverwoorden moeten hierin staan. Daar, de plaaggeest. Gehoorzaam de toverwoorden pompernikkelpikkel. Doe je gebeten maar, smurf. Ja. Jullie plaaggeestje heeft weldra een nieuwe meester. Jullie smurfen zijn misschien niet goed voor alles, maar zeker goed voor... een flauwe grap. Ja, zo is het wel genoeg, gemene plaaggeest. Ga ons dorp uit! Ja, voordat we je eruit gooien! Nee, wacht. Ze maken een grapje. Ze menen het niet echt. Oh, maar niemand gooit mij eruit. Nee, hoor. Oh, nee. Oké, smurfen. Afleid! Het smurfen jullie. O, grote smurf, dit is de plaaggeest. Een gemeene plaaggeest. Hij heeft ons het dorp uitgedreven. Een geest, hè? Daar heb ik eerder mee te maken gehad. Jij daar, geest. Hou op met dat gesmurf en gedraag je een beetje of we smurven je ons dorp uit. Ah, dag, paps. Weet jij de toverwoorden soms? Toverwoorden? Misschien helpt een wortel je wel nadenken, hè? Gemene plaaggeest, hou daar onmiddellijk mee op. Tuurlijk. Kijk. Zo hoort het. Pompernikkelpikkel, plaaggeestje, hoor je me? Pompernikkelpikkel, pompernikkelpikkel. Oh, ik geloof mijn oren niet. Iemand riep daar de toverwoorden. Pampernikkelpik. Azrael, het is gelukt. Louter geluk. Maar over 10 minuten gaat de zon onder en dan ga ik terug in de fles. Oh, laten we dan maar meteen beginnen, plaaggeest. Wij willen nu meteen naar het smurfendorp. Oh, niet weer naar dat vervelende dorp. Maar goed dan. Kan je kardinaal zien of niet? Nog niet, Smurfin.
De grote verrassing, Smurf, hè? Het heeft geen zin om weg te rennen. Jullie ontkomen me toch niet. Tovertekens, toverformules, toverpoeders, toverdrankjes. Grote Smurf, Karkamel is in het dorp. Alle Smurfen, waar staan die toverwoorden? Oh, jullie walgelijke kleine blauwe plaaggeest, doe wat! Doe wat! Wat kan ik doen, meester? Breng deze walgelijke kleine smurfen terug en onmiddellijk! U zegt het maar, meester! Nee, dat bedoel ik niet! Dat bedoel ik niet! Go! Plaaggeest, ik wil al die smurfen hebben! Ha, ik heb jullie! Grote Smurf, we zijn de enigen die over zijn. Ren voor uw smurf! Plaaggeest, stop die smurfen! Niet meer! U heeft uw drie wensen gedaan! Wat? Echt waar? Plaaggeest, ik geef je een bevel, hoor je. Ik ben je meester. Hocus pocus, nee. Flubber blubber, nee. Nee. Goed gedaan, Azrael. We hebben die oude plaaggeest toch niet meer nodig. Vanilla, gorilla, nee. Bonbon, ballon, nee. Wacht, hier heb ik het. Pompernickel, pikkel. De toverwoorden. Ik wil dat jij voor mij Karkamel en Azrael zo klein maakt als een smurf. Dat wens ik. Helemaal niet slecht voor een eerste wens. Wat gebeurt er nu? Smurfen! Grote smurf, ze gaan er vandoor. Geen zorgen, we hebben nog twee wensen. Dat haal je niet binnen de tijd. Nog 30 seconden tot zonsondergang. Plaaggeest, ik beveel je alles wat je vandaag gedaan hebt ongedaan te maken. Oh, moet ik dat echt doen? Plaaggeest? Ja, meester. Nou, het is leuk geweest, Smurfen, maar het is mijn tijd geworden, hè? Moment. Er zijn nog 5 seconden voor zonsondergang en wij willen onze laatste wens. Goed dan. Plaaggeest, ik wil dat je van nu af aan in die fles blijft tot je ophoudt met plagen. Dat is niet eerlijk. Ik hou zo van plagen. Kijk, Moppersmurf, de avondster. Als je die ziet, mag je een wens doen, zeggen ze. Ik haat wensen. Oh, Moppersmurf! Hey, Dromert, wil je smurfbal spelen? Nee, dank je. Nou zeg, Droomsmurf wil nooit meer met ons smurfen. Hey, Dromer, wil je mijn nieuwe smurf bij je plukmachine proberen? Nee, bedankt, Knutsel. Ik snak naar opwindende wilde avonturen, verre reizen, want er gebeurt hier ook helemaal niets. Misschien kan ik hier beter met grote smurf over praten. Wat wil je gaan doen, Droomsmurf? Ik wil een reis om de wereld gaan maken, grote smurf. Maar dat is te gek. Denk aan alle gevaren die je tegensmurft onderweg. Weet ik, grote smurf, maar ik moet nieuwe horizons smurfen. Deze droom is te groot.
Groter dan mezelf. Ik vertrek morgen al. Misschien kunnen de andere smurfen hem overhalen te blijven. Ik ga met je praten. Kijk of dit lukt. Dit is voor jou, Dromsmurf. En morgen smurf ik een ander voor je. En overmorgen nog één. Heel vriendelijk, Smulsmurf, maar ik heb geen honger. Hier heb ik een speciale verrassing voor je. Ja. Hier, Brilsmurf, een cadeautje voor je. Ja. Voor mij? Wat zit erin? Was dat niet grappig, Droomsmurf? Ik neem aan dat je nu blijft, hè? Ja. Nee. Tot ziens, Droomsmurf. Kom gauw weer terug. Wees voorzichtig, Droomsmurf. Denk aan wat grote Smurf zei over alle gevaar onderweg. Droomsmurf, neem deze toverfluit. Mocht je ooit een keer de gevaar verkeren, dan moet je erop smurfen en dan kom je vanzelf meteen naar het dorp terug. Bedankt, grote Smurf. Veel plezier, mijn kleine Smurf. Oh, boe. Tot ziens, Droomsmurf. Ik haat tot ziens. Tot ziens. Tot ziens, Smurfen. Ik smurf over de bergen en ook over de zee. Een reis naar verre landen, geen smurf gaat met me mee. La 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 la. Oh, reizen maakt me slaperig. Hé, wat is dat? Owe, is dat iemand? Helemaal geen reden om bang te zijn. Gewoon weer gaan slapen. Ik kan geloof ik beter even smurfen op de fluit van grote Smurf. Nee, geen sprake van. Ik moet de wereld ontdekken. Ah! Ik moet echt schuilen voor die regen. Nou, dit is hier tenminste te droog. De wereld rond smurfen is niet zo lollig als ik dacht. Ik ben dol op deze afschuwelijke modderdagen. En jij, Azrael? Nee, hallo. Kijk, Azrael. Wat hebben we daar? Al mijn eten is op en ik heb honger. Kom op, maagje. We vinden wel wat te eten. Hé, u hoeft niet zo kwaad te worden om zo'n klein eitje. Ik bedoel, misschien wilt u het met mij delen of niet? Nou, maagje, dat gaat ons diner. Van al die avonturen krijg je alleen maar een stijve nek. Jongen, dit smurft beter dan lopen. Smurfen, over de smurfen. Ik eet liever een smakelijke smurf dan wachten tot die stomme vissen willen bijten. Wat jij, Azrael? Ja. Het is niet waar, een smurf. Wat een geluk heb ik vandaag. Ja. Ah, nou dit vind ik het einde. Hé, Gargamel! In de val, nare smurf. Hij is wel een beetje klein, maar ik gooi hem toch niet terug in het water. Laat me gaan, jij walgelijke tovenaar. Help, smurfen, help! Als je mij wat doet, Gargamel, dan smurft grote smurfje je oren af. Heb je dat gehoord, Azrael? Die reis om de wereld smurft toch niet uit zoals ik gedacht had. Overigens, walgelijke smurf,
Is dit belachelijke toetertje soms van jou? Ja. Nee. Ik bedoel, niet op dat fluitje blazen. Zo, niet op de fluit blazen. Oh, nu kan ik er helemaal naar fluiten. Hé? Het Smurfendorp. Ik weet niet hoe ik hier terecht kan, maar wat geeft het? Wat betekent al die herrie? Het is Karkamel, het is Karkamel. Ja, hij is het inderdaad. Hoe kan dat? Ik moet snel iets besmurven. Dit keer heb ik jullie allemaal te pakken. Maar de liefjes, een smurfje douw. Ik hoop dat het werkt, of dit is het einde van de smurfen. Ja. Nou, waar is Karkamel? Ah, daar is hij. Karkamel! Ah, grote smurf. Bonnie, hij heeft grote smurf te smurfen. Ik haat Karkamel. Wat zal jij goed staan bovenop mijn smurfpudding? Wat gebeurt er nou ineens met mij? Dank je, potige. Dit is mijn huis. Jij geschifte gemene Karkamel. Oh, dit maakt me zo kwaad dat ik wel kan gillen. Oh, mijn lieve smurfinnetje. Het spijt me werkelijk ontzettend. Vergeef me alsjeblieft. Mijn lieve kleine smurfjes. Ik hou zo van jullie allen. Ik beloof dat ik jullie nooit meer kwaad zal doen. Nooit, nooit, nooit. Grote smurf, wat is er toch met Karkamel? Ik heb hem een drankje gesmurfd dat de mensen goed en lief maakt. Maar ik begrijp niet dat hij ons dorp gevonden heeft. Grote smurf. Grote smurf, ik vond dit bij mijn huisje, Droomsmurfs fluitje. Ah, dat verklaart hoe Karkamel hier gekomen is. Karkamel, waar is de smurf van wie je dit fluitje hebt afgepakt? Bij mij. Oh, wat erg. Hij is alleen met Azrael. Azrael? Dit is een ramp. Hij eet hem levend op. Laten we opschieten, dan zijn we hopelijk op tijd. Wacht op mij, misschien kan ik helpen. Oh, kon ik me maar losmurven uit deze touwen. Azrael! Hij wil me levend opsmurven. Vlugger, vlugger, vlugger. Ik haat vlugger. Ah, ja, pak me dan, jij lelijke oude kat. Nee. Vlugger, vlugger. Ik haat peddelen. Nee, ik maak een grapje, Azrael. Je bent niet lelijk, eerlijk, smurfenwoord. Je gelooft me toch niet als ik zeg dat ik geen lekker hapje ben, nietwaar? Azrael, stop! Schaam je je niet, Azrael, om deze arme kleine lieve smurf zo op te jagen? Hè? Nou, weg, weg, weg. Ik hou toch alleen maar van mijn kleine lieve smurfjes. Wees ongedeerd! Wat is er met me gebeurd? Mijn drankje is uitgewerkt. We kunnen hier beter wegsmurfen. Te laat, ellendige smurf, hè? Dit was jullie laatste trucje. Dit keer zul je me niet meer ontsnappen. Nog één en nog eentje. Ik heb ze allemaal. Nou, Azrael, bouwen we een feestje. Een smurfenfeestje. Hey smurf, hoe moeten we ons dit keer nou weer uitsmurven? Oh, u bedenkt vast wel iets, grote smurf. Ik haat kasten. Oh, grote smurf, deze ellende is allemaal mijn schuld. Nou, droomsmurf, trek het je niet aan. Hadden we dat toverfluitje nou maar. Dat kan ons redden. Ik heb het fluitje. Prima. Pak elkaar bedankt. Ah, het water kookt al. Miauw, miauw. En
voor die verrukkelijke hoofdmaaltijd. Wat? Ze zijn weg! Ik kan er niet meer tegen! Ik kan er niet meer tegen! Ik kan er niet meer... Nou, droom, Smurf, je bent niet erg ver gekomen met al je reizen. Ga je binnenkort weer op Smurf? Oh nee, grote Smurf, ik heb nou wel spanning genoeg gehad. Tenminste, voorlopig.